Verbjustering, ongeloof, teleurstelling, een deceptie. Het is allegear van toepassing op de spelers van Cambuur na de bizarre wedstrijd tegen VVV. De Ljouters scoren zelfs lest 3 keer en gewoon was hoe dat meer als genoeg wezen matte, maar net in Venlo. Ja, dit doet heel erg pijn, moet ik zeggen. En, ik besef het nog steeds niet eigenlijk. Het is echt ongelooflijk eigenlijk. Tot de laatste minuut ga je door. En, ze scoren nog in de laatste seconde. Het doet heel erg pijn, meer kan ik niet zeggen. En dat wielst het allegear nog zo mooi begoen. Vol vertrouwen stapt Cambuur Stadion de koel binnen. VVV is benauwd om te degraderen en zit onder heegspanning. En de Ljouters gaan bliksemstart. Schepers helpt de achterlijn. Komt er een goede facet. Die komt er net. Schepers naar binnen aan. Dan is het te let. Dan valt de bal voor Barto. Voor Turk. Turk, ja! Ja! Ozan Turk na halve minuten. Het is dim voor de spul. En dat wordt het even. Maar Ozan Turk, hij maakt het hem. Het begint fantastisch voor jullie. Met een doelpunt voor jou. Ja, klopt. Wij geloofden echt in deze wedstrijd. We hebben echt de hele wedstrijd gevochten. En, we hebben kansen gekregen, kansen gecreëerd. En hun werd ook wel gevaarlijk, maar ik denk dat wij verdiend hadden om te winnen hier, denk ik. Maar in het voetbal krijg je net altijd wat je verdient. Boven dat lid Cambuur VVV te makkelijk vooromkomen. Binnen een minuut na de 0-1 zit het alweer gelijk. Steven Berghuis scoort na goed werk van Uchebo. De Nigeriaan troeft Leon Heese aan en Berghuis mag dan te vrij inzitten. Maar ook bij die staan is Cambuur terug, want uw doelpunten tellen dubbel naar de 0-0 in Ljouwert. En dus mat VVV op jacht naar de 2-1. En die valt ook. Maguire maar de vastzet, Vosselman liet hem verkatsen terug Berghuis en die kopt hem binnen. 2 doelpunten van Berghuis en beide keren liet de verdediging van Cambuur het hem te makkelijk uitkomen. Ik denk zeker dat er een paar bij zitten die veel te makkelijk zijn weggegeven. Ja, ik ga niks benoemen of wat dan ook, maar ja, ze zitten er tussen die gewoon te makkelijk zijn. En dan is het weer de beurt om Cambuur om te scoren, want bij deze stand is VVV terug. En er komen ook wel kansjes. Het schot van Melvin de Leeuw, maar het wordt pakt terug Dennis Gentenaar. Voetballend docht Cambuur niet onder voor VVV, maar echt grote kansen smiet het net op. Bakker beziekt het ook maar een schot van afstaan, weer jocht op Gentenaar aan. Maar in de tweede helft slaagt het wel. Kan de bal er op de punt van de 16 meter in ontvangst nemen, brengt het bij Schepers. Met de bal voor Omlijs, komt ja! Het is het doelpunt van Ozan Turk! Wat een raket, wat een raket, wat een raket! En wat een schitterende aanval van Cambuur. Die uiteindelijk uitkomt bij Ozan Turk. En de aanvierder van Cambuur, die rost hem werkelijk onbedaarlijk hut in het net. Ja, er stond je daar te springen, te janken, te springen, te janken. Ja, dit is ongelooflijk. Maar wel mooi, zo mooi, ja, dat kan een voetbal ook zijn. Ja, de beleving op de bank, ja. Je leeft natuurlijk volledig mee. Het is net of je zelf aan het voetballen bent. En het is links, rechts, voor, achter. Je komt eigenlijk ogen tekort. De emoties golven heen en weer, want nu zit VVV weer op degraderen. En wat een kans krijgt Maguire om dat weer om te draaien. Cambuur ontsnapt op dat moment. Maar even later is er geen ontsnappen meer aan. Nu voor op Holla. Hut, leeg en strak. 3-2 voor VVV. En dan zitten de Limburgers weer aan de goede kant van de score. Het wordt alles of niet van Cambuur. Mark de Vries komt erin en ook deze Marco van der Heijden. En wat die docht met zijn eerste balcontact. Marco van der Heijden, Marco van der Heijden, ja! Marco van der Heijden! Marco van der Heijden! Marco van der Heijden! Marco van der Heijden scoort altijd, zei Henk de Jong. En hij doet het nou ook. Hij doet het nou ook. Hij zit nog een seconde in het veld. En hij leidt hem erin, hij leidt hem erin, hij leidt hem erin. 84ste minuut. En dan is het treien hier in de koel. Hoe is het mogelijk? Hoe is het mogelijk? Ik heb nog nooit zo'n wedstrijd gespeeld. Je komt achter, je scoort weer, je komt achter, je scoort weer. Tot de laatste minuut. En ja, het kan niet gekker. Het is echt ongelooflijk. We scoren gevoel blijdschap, we krijgen tegen en het is weer achter feiten aanlopen en we scoren weer. En ja, zo ging het de tijd door. Cambuur krijgt dan de kans om het te beslissen. Handige beweging van Charles Dissels voor de goal. Mark de Vries, het hakje, maar het misleert. Je moet er wat geluk mee hebben en dat had de Vries net. En in de blessuretijd valt dan het doek van Cambuur. Oh, Uchebo, Uchebo, oh nee hè, Uchebo, nee hè, nee hè, nee hè. Onvoorstelbaar, onvoorstelbaar. Ja, het is gewoon hartstikke zonde, omdat je natuurlijk, je bent
een paar keer gewoon, sta je gewoon met beide benen in de volgende ronde. En dan, ja, dat is gewoon niet te beschrijven eigenlijk. Het mooi net zo wezen voor de Leouters. Cambuur moet hem opnieuw een rugtje op een seizoen in de Jupiler League. Voor de 4e keer op Riegen is het krekt net. Weer net niet. Maar we hebben wel vier achter elkaar zweet tussen de billen gehad, zeg maar. En dat is ook, ja, dat is ook wel wat waard voor de supporters. Hoe kan dat toch dat het krekt net is? Ja, wat zal ik zeggen? Een stukje onervarenheid, jeugdigheid. Ik weet het niet. De jongens doen het niet expres. Die hebben gevochten als leeuwen. En, iedereen is er kapot van. En, we hadden ook liever donderdag weer op het veld gestaan om tegen Helmond te spelen. Ik bedoel, ook wij weten op het moment dat je door was gekomen dat het een hele mooie mogelijkheid was geweest om die stap een keer te maken. En het is ons wederom niet gegund.